langs de woningen gesproken. Is een nieuwe tv-serie van TV Oost, waarbij de woningen van twee families levensloopbestendig worden gemaakt. Met andere woorden, de woning wordt aangepast zodat je er langer kunt blijven wonen. Ja, Arie en Sunny Stoker, jullie hebben dus je huis geschikt gemaakt voor de toekomst. Wat voor verschrikkelijke veranderingen hebben jullie gedaan in huis? Verschrikkelijk. Zo verschrikkelijk was het ook niet. Nee. Wat is er gebeurd? Wat dan mee? We hebben 3,5 meter aangebouwd. In 6 meter breed. En dat is aan de achterkant gedaan om daar meer ruimte te kunnen creëren. We hadden een klein keukentje. Die was eigenlijk helemaal op. Ja, we zien hier wat foto's, hè? Ja, dit zijn foto's van de voorbereidingen. Maar dat klinkt als een normale verbouwing, hè? De keuken is op, dus je gaat hem verbouwen. Nee, we hebben er wel meer doorgedacht dan alleen maar dat. Ja, want je wilde langer blijven wonen dan anders langer mogelijk blijven was. We hebben eens de slaapkamer in de garage omgebouwd, een slaapkamer. Dus de achterkant wordt meteen toegang gemaakt naar de slaapkamer via een portaaltje. Ja. De aanpassingen daar zijn dusdanig dat de posten zijn breed. Ja. Dus je kunt er makkelijk met de rolstoel door. Dat is nodig? Nu nog niet. Allemaal op de toekomst gericht voor als het mogelijk. Als het nodig zou zijn. Hoe zijn jullie eigenlijk op dit idee gekomen? Om dit te gaan doen? Ja. Nou, we hebben dit huis gekocht en er was al aangepast. Er was al een slaapkamer en een badkamer was al gerealiseerd. En die meneer die ging naar Humanitas en toen hebben wij toen dat huis van hem overgenomen. Maar je had een heel klein keukentje en er was ook wel wat aangepast. Maar eigenlijk te klein, want je kon er amper met z'n tweeën staan. Hm. En je liep ook zo naar buiten in plaats van dat je nog een halletje hebt waar je eventueel je regenkleding of wat ook uit kunt doen. Toen hebben we gezegd van, wat doen we? Blijven we hier of gaan we het verkopen? Ja. Maar ja, op het moment is de huizenmarkt ligt ook op zijn gat. Ja. Dus dat is ook een probleem. En dus jullie hebben gedacht, we gaan het zo aanpakken dat we er echt heel lang... Ja. Dat je misschien normaal gesproken al na een bejaardenhuis zou moeten... dat niet meer nodig is, omdat je het, vooruitgekeken, zeg maar. Ja. Hebben jullie ook allerlei technische snufjes in huis? Ja, die komen eraan. Die komen eraan. Zullen we eens even gaan kijken wat er allemaal mogelijk is? Heel veel. Je komt je huis binnen en automatisch gaan je gordijnen open. Je verlichting gaat naar de bepaalde stand waarop je dat wil. En het huis wordt eigenlijk voor jou in een bepaalde comfortstand gebracht. Je doet één druk op de knop. En vervolgens gaat het huis eigenlijk uit en kan je rustig gaan slapen zonder dat je zelf nog over dingen na hoeft te denken. Bijvoorbeeld als u uit bed stapt 's nachts, dan maakt het huis u een groen licht richting de badkamer. Een soort van nachtrouteverlichting dat u ziet waar u naartoe loopt. En op die manier kan u gewoon makkelijk naar het toilet lopen zonder over dingen te struikelen. U kunt op uw scherm kijken wie er voor de deur staat. U kunt de deur daarvan uit openen. Ja, dat is natuurlijk mooi dat dat allemaal kan en allemaal gericht om langer in je huis te kunnen blijven. In het publiek zit de initiator van de campagne Lang Zult U Wonen. Ik krijg het Lang Zult U Leven in mijn hoofd, dat liedje. Heel raar, hè? Fijn toch? Maar het is niet alleen een tv-serie, het is dus een complete campagne. Ja, het is een campagne die 2 jaar loopt, tot en met eind volgend jaar sowieso. Een campagne die veel meer inhoudt dan het tv-programma. Maar het tv-programma is voor ons wel van belang. Ja. Waarom is dat van belang? Om het meer onder de aandacht te krijgen? Nou kijk, wij in Overijssel, onze provincie waar we dit nu op dit moment uitvoeren. In opdracht trouwens van 22 gemeenten hier. Ook de gemeente Twenterand? Ook, ja, zeker. En hoe actief? Ik zou zeggen, kijk maar eens op de site. De gemeente Twenterand is zelfs buitengewoon actief. Met de regeling dat mensen daar zelfs een paar centen kunnen halen. Ga verder. Je eigen zendtijd wat je nu verspeelt aan Twenterand. Ja, moet je zo weten, hoor. Nee, maar het is we hebben in Overijssel 70% zeg maar ongeveer van de woningen zijn eigen woningbezit. We worden allemaal ouder. We worden ook nog steeds ouder. We kunnen minder zorg verwachten straks van de overheid en van de zorginstellingen. Dus we moeten meer uit ons eigen huis doen. Ja. Omdat we zoveel eigen woningen hebben,
zijn we dus ook afhankelijk van de kwaliteit van de woningen, zoals de familie Stoker dat doet, hè, om dat daar ook nog te kunnen doen, hè, dat je daar zorg kunt bieden. Ja. Willen we mensen daarvan overtuigen dat ze daarmee aan de slag gaan. Ja, wat voor technische snufjes heeft de familie Stoker nog nodig? Nou, vast nog heel veel meer dan ze nu doen, maar wat ze bijvoorbeeld doen is in die keuken, werd net niet gezegd, maar die keuken die biedt ook allerlei technische mogelijkheden. Bijvoorbeeld, je kunt kastjes wegrijden als je wilt zitten aan je aanrecht. Je aanrecht zou op en neer kunnen. Ik weet niet of het in hun geval zo is. Maar er gebeurt nog veel meer. Maar andere technische snufjes is ook dat zij met, ik wil het woord eigenlijk niet noemen, maar met domotica aan de slag gaan. Ja. Dat je dat ook een beetje zag. Dat je toch vanuit je stoel van alles kunt regelen. Ja. Dat heeft u nodig, hè, mevrouw? Ik denk op termijn. Op termijn waarschijnlijk wel, ja. Ja? Kijk, domotica is niet alleen maar mooie snufjes. Nee. Dat is leuk, het is comfort. Maar het is ook een stukje veiligheid. Ja. Net al zien dat je dus van op je iPad of op een iCenter buiten kunt kijken wie daar is. Ja. Dus je hebt camera's kun je buiten hangen. Je kunt je verlichting automatisch gaan regelen, net wat ze zeiden, 's nachts. En daar word jij door geadviseerd? Door lang zult u wonen? Nee. Dit is iets wat jullie zelf doen? Dat is een eigen initiatief dat wij met z'n tweeën bedacht hebben. We hebben daar wel hulp bij van een bedrijf die ons daar informeert. Want Bert, jullie zijn daar wel mee bezig, hè? Jullie hebben een website. Jullie hebben een stukje gezien van het tv-programma dat op 3 november, op zondagmiddag, erop is. Wat je net zag, is daar een onderdeeltje van. En wij proberen op onze website mensen zich er bewust van te laten worden dat het handig is. Hoe doen wij dat? Onder andere, je vroeg me net van waarom de serie? Nou, omdat we daarmee veel mensen kunnen bereiken, want het betreft veel mensen. Ja. 70% van de huizen in Overijssel. Maar wij bieden ook allerlei oplossingen. Wij bieden ook oplossingen in de zin van domotica. Dat wil zeggen dat we richtingen aangeven. Van waar kun je daarvoor terecht? Wat zijn de mogelijkheden? Bijvoorbeeld kun je op onze site. Dus als je het niet weet, dan kan je naar die site toe gaan daar krijg je allemaal tips wat allemaal mogelijk is. En dan ook wel als moet nog een directe doorlink van bij wie zou je dat dan nou, waar zou je daarvoor terecht kunnen? Zullen we even kijken op de site? Nou, bijvoorbeeld op onze site, ik zie dat het hier staat, we hebben een 3D-woning ingericht. Ja, zal ik eens even doorheen lopen, dat je een beetje kunt zien hoe het is. Wat erg leuk is, is dat je hier ziet dat op de tv, en dan nog even dit aanstaat, met Carrie en Renate. Dat is over nagedacht, denk ik. Dat is echt goed gedaan, dat is heel erg over nagedacht. Maar dan kun je ook rondkijken in dat huis en je ziet allemaal dingetjes daar waar kringeltjes omheen staan. Dan kun je op klikken, hier staat bijvoorbeeld de iPad, nou ja, daar kun je iets mee doen. Over het internet surfen enzovoort. Maar hier bij de gordijnen bijvoorbeeld staat een methode om ze dan automatisch te sluiten. Nou, zo kun je door het huis heen. En niet alleen door de woonkamer, ook naar de keuken waar net al over gesproken werd bijvoorbeeld. En dan zie je dan kastjes wat uitschuifladen zijn in plaats van kastjes die open gaan. Zijn er ook direct prijzen bij of niet? Nee. Nou, die staan er wel bij op het moment dat het straks uitgezonden wordt. Okay. Ah, we zijn er druk mee aan het werk. Wat leuk is dat er een prijs aan verbonden is. Een prijsvraag, daar kun je aan meedoen door een goed idee in te dienen. AQ-studenten hebben dat al gedaan. Die zijn er altijd mee bezig geweest, maar je kunt het ook zelf. En dat moet dan weer via jij in Overijssel. Ja, wat vond je het meest opvallende aan de nieuwe snufjes, Gerson? Nou, ik vind de combinatie van alles is een stom antwoord. Maar gewoon dat je kunt heel veel automatiseren. En het leuke is dat je, als je dat een beetje handig doet, dat je daar gewoon heel veel uit kan halen. En meneer Stoker, waar bent u het meest tevreden over? Mevrouw de keuken, u in uw eigen huis? Ben ik daar meest tevreden over? Ja, nu op dit moment? Nu op dit moment de achterkamer, dat die zo lekker ruim is. Technische snufjes, dat hoeft allemaal nog niet. Technische snufjes zijn ook leuk, maar het is meer voor de toekomst. Ja. Kijken naar de toekomst. En niet alleen dat je dus een beveiliging hebt, maar dat je ook een stuk zorg daarin kunt gaan bouwen. Ja. Mooi initiatief en inderdaad nuttig dat je zo lang mogelijk in je huis kan blijven wonen. Ja. Dus aanstaande zondag kijken naar de eerste aflevering van op RTV Oost. En ik ga ook naar jullie kijken. Zondag over een week. 3 november. 3 november.